Dynamiet Piet. Dynamiet Piet! Dat lijkt me best gevaarlijk. Toch? Ja. Ook nog niet. Nou, Dynamiet Piet niet. En wie hebben we hier dan? Knutselpiet. Zwaai even, Knutselpiet. Ja. En hier in het midden zit... Wat voor Piet? Nee. Ik zit er ook niet aan jouw neus. Wat voor verdorie? Nee. Maar wat voor Piet ben jij? Sportpiet, laat even iets sportiefs zien. Oké, genoeg. Je was buiten de boot. Je was buiten de boot. Maar sportpiet kan ook heel goed zwemmen. Ja. Nou, zeg. We hebben hier, wat voor Piet zit hier? Staat hier. Wat voor? Paardenpiet, dat is handig. Heel handig. En hier dan? Vechtpiet. Oh, die kan heel goed vechten. Kijk maar uit met die vuisten. Hè? En aan deze kant staat... Wegwijspiet. Heel handig als je wat wil weten. En deze kant hier zit...